Ien op een 5 baan gaat net naar de toskendokter. Ek al worden die zwaarkosten hielendal vergoeden door de verzekering. Anneke Huizen van Renen had een toskendokterspraktijk in Burgum en had wel een idee hoe dit probleem ontstaan is. Nou, ik denk dat die kinderen waarschijnlijk niet naar de tandarts gaan. Misschien omdat hun ouders ook niet naar de tandarts gaan. En dan is het best lastig om die groep te bereiken. Want als ze hier al niet komen, ja, dan kun je ze er ook niet over vertellen. Dus het is mooi dat er nu een beetje aandacht voor is in de media. Zodat hopelijk nu meer mensen ook weten dat dat inderdaad zo is. Minister Schouten van Jermoed Beleid zocht wel wat in een toskendoktersbus. Huizen van Renen kan haar er ook wel in vinden. Maar nevens de toskendokter binnen er meer opties om bij haar moeilijkzoens te verbeteren. Consultatiebureaus, dus kinderen die daar voor het eerst naartoe gaan. Dat daar ook aandacht aan geschonken wordt. Van ga gewoon inderdaad, als je kind je eerste tandje krijgt, ga gewoon naar de tandarts toe. Benoem ook dat het inderdaad gratis is. Voor informatie misschien toch vanuit tandartsen. Dat wij dat ook actief uitdragen, dat het ook gewoon gratis is. Maar ook misschien wellicht voor verzekeraars dat zij toch patiënten kunnen aanschrijven. En vooral hun ouders natuurlijk. Van we zien dat jullie kind nog niet eerder bij een tandarts is geweest. Dat is misschien wel verstandig. Ik denk een samenwerkingsverband van meerdere organisaties, ja. En nog een tip voor haar Elsenien. Belangrijk is eigenlijk gewoon 2 keer per dag natuurlijk poetsen. Dat is voor iedereen eigenlijk wel, de meeste mensen wel bekend natuurlijk. Maar ook gebruik bijvoorbeeld een stokertje of een ragertje tussen je kiezen om het goed schoon te houden. Ja, en let ook een beetje op wat je eet en drinkt de hele dag. Dus niet de hele dag doorsnijden, maar ook af en toe even je gebit de rust geven om even te herstellen van het eten.